Iemand zei het, weet hij alle trekkers die zien hollen. Dus Edwin, wist je alle trekkers die zien hollen? Ja. Hallo. Wow. Hallo. Ik je het. Ik heb een Minecraft spelen. Hey Edwin, kies eens iets zezen. John Deere. John Deere. Edwin Ja. is dol op John Deere. En dat heeft hij de hele tijd zoals je mij. Ja, dat is mijn merk. En ja, volgens mij zie je nou echt de Minecraft. Ik zou zeggen, abonneer op dit kanaal, want we gaan elke maand weer live. Maar Edwin, wist je echt al wat wij gaan bouwen? Wist wat De wij gaan Tower bouwen? Bridge. Wij gaan, Hewitt, de Tower Bridge, maatje. Wist wat dat is? Wist je wat de Tower Bridge is? Die zit in Londen. Die zit in Londen. Dit is de mooie Tower Bridge. En die geven wij maatje. Dus, heeft er zin in. Ik zou zeggen, Edwin. Zie ik hier een leuk plakje uit. Wees dan als maatje. En ja, zie ik hier een leuk plakje. Wat is handig? Wat is leuk? Wat is handig? Wat vies? Bij de Eiffeltoren. Even ziekje. Even zien. Zullen we hem hier dan? Ja. Dit is een mooi stukje gas op zich. Deze ben iemand Ja. mooi voor, maar ik heb hem even een mooi maatje. Dus dat is wel leuk. Wist je wel eens in Londen West? Nee. Nee? Oh, dat is wel heel jammer. Nee. Hij ze dat nou in de fik zetten? Ja. Waarom heeft hij in de fik zetten? Omdat dat sneller gaat. Ja, ik heb hem echt gewoon maar in handkist gewoon uitslaan. Het was gewoon uitslaan. Maar dat is te volle moeite. Ik vind Fortnite, ik ben heel eerlijk jongens, ik vind Fortnite niks om. Wat vind je over Fortnite? Ik speel je nooit. Ik speel hier echt nooit Fortnite. Ik speel hier wel op mijn Nintendo Switch. Maar we spelen al Minecraft en geen Tower Bridge modje. Dus, wat geven we dan? Ja. We pakken een houtkleur. Wat voor hout zullen we dan? Kies even een leuk beetje, een houtachtig iets. Deze. Welke? Licht, donkerbruin. Die, bruin. Zullen we eerst die twee, want de Tower Bridge, die heeft twee torens. Dus als we nou daar bij die gas een toren maken, dan maak ik hier een toren van, zullen maar zeggen, Jochen breed? Zeg maar Jochen heeg of zo, of fjouwer. Nee, we pakken een fjouwer. Zie je, want wat wil breed Fjouwer breed? wezen? Wat breed wezen? Ja. Ja. Maar, Edwin, wat doe je in die vrije tijd? Vertel. Wat doe je in die vrije tijd? TikTok maatje. TikTok maatje, wat nog meer? Naar John Deere trekkers zien. John Deere trekkers. Wat vind je de mooiste John Deere trekker? De 28 zien. Al het zien. Binnen het zien John Deere trekkers. Nee. De 28 zien. Oh, de 78 zien. En dat is een mooie green trekker. Ja. Gelukkig. Was een zin, ik heb wel aardig heeg. Dat was een mooi. Zullen we hem saai heeg dan? Ja, is goed. Dat is hij wel voor jou breed of is hij maar trein? Oh, hij is wel voor jou breed. Hij is wel voor jou breed. Dit is wel heel chill. Maar hij is toch echt wel eens iets mooi maken. Dat is livekomst op Minecraft. Of ooit live is West en dan things bij jezelf. Hoe mat ik dit nooit zie? Ik ben nog nooit live geweest. Oh, dat is nog nooit live West. Dan speelst er wel op Minecraft vaak. Ja. Gelukkig. Welke servers speelst dan volle? Ik doe vaak in mijn eigen werelden. Oké. Ik hier iets, want de Tower Bridge die heeft hele hege torens. Maar dat zit meer in het midden hier. Sa. Dan moeten we samen uit hier. Ja, ik heb best wel heeg. Zal ik je even helpen, een beetje? Nee, ja. Oh. Zo. Doe ik even wat, die trappen ernaast. Want dit is dus de Tower Bridge van boven. En die heeft heel mooie pilaren. Dus eigenlijk moeten we echt die pilaren een maatje van de zijkant. Want dat is lekker foto krijgen in de Discord. Ja. Een veermat. En gaan we er zelf ook qua. Oh, dat is chill. Dat is heel chill. Ik maak je, want aan de zijkanten het die van die hele mooie pilaren. Dus die moeten we echt eigenlijk spatje. Want dat
dat het die Tower Bridge. Heel mooi. Maar zie, ik heb al een heel mooi toren maken. Het zit er nog net uit, ik weet het. Ik weet dat die er nog net goed uit zit. Maar dan begint ze krek. Dan ben ik nog met z'n 4. Ik zie hier even die uit. Ja, hij won net roen. Dat is het probleem. Zo. Want die had hier echt nice van die mooie torens. Wat is even shit. Tadaa! Ja. Wauw. Ik heb maar nou die zijkant van die Tower Bridge. Die had van die torens, zeg maar. Dus dat is volgens mij maakt iets minder stuk hier even wat heger. Maar ik ben nou een beetje de toren een beetje aan het ja, maatje. Maar was nou echt een leuk feitje weten over de Tower Bridge? Was het echt? Ja, hoor. Nou. Ja. Dat wist. Er is in Engeland een 346 lange rivier. Nou ja, dat is de Theems dus. De Theems is een 346 lange rivier in Engeland. Wow, dat is wel heel lang. Wow, ja. 300 nog wat. Dat was echt een keer slim. Het ging in squallen, maar dat is gewoon live met mij. Dat was slim. Ja. Maar ze eigenlijk nog eens op squallen gaan. Ja, wat heeft leerd, Juste? Ja, ik ben maar hier live en we hebben geleerd dat de rivier 346 kilometer lang is. Dus aardig, prachtig toren. Ik noem het een prachtige toren. Eigenlijk moeten we nog even een blokje zieken. Want ik wat zo'n tinblokje heb, maar ik ben er weer die... Oh, hier is het tinblokje. Hier is het tinblokje. Stop. Dus het is mooi. Yes. Meestal vinden mijn toren mooi. Dus ja, als het een beetje zadost, dan hebben wij een hele mooie toren op de hoeken. Want dan is hij wat speelser. Oh, dat is daar is mijn iron bars. Die is nog handiger. Wel best zo slim. Wel is net gewoon zo'n hieke broek iron. Hey Edwin. Ja. Epic. Ja, Diska. Ik weet dat het epic is. Het is heel epic. Epic. Shit, dan doe ik dit zo. Even een foto van de mooie Tower Bridge die wij... Nou, maatje. Shit, dit is de Tower Bridge. Dus, wat hebben die in? Die toren, die maken we nou, maar dan in een kleine versie. Dus wat ik even in de wand, dan maak ik die toren. Maak ik even gelijk. Die maak ik even gelijk. Om mijn. En dan maak ik even de ingang van binnen. Want het is een brege. En ons is het een beetje een mislukte brege. Maar dat moeten we net hebben. Ja. Nee. Dus nou is de zwevende brege. Ik ken nou een zwevende brege. Dus ik maak nou even de onderkant van die brege. Want dat moet echt gebeuren. En de onderkant van de brug is volgens mij zwart, maar een beetje glas. Nee, dat is de bovenkant. Want, heb ik nog een leuk feitje over de bruggen. Hebben we nog een leuk feitje over de Golden Bridge. De Golden Bridge. De Tower Bridge. Waarom heet ik de Golden Bridge? Het is de Tower Bridge. Wist je dat een nieuwe attractie aan de bovenkant van de Tower Bridge zit een glazen vlier. En dat is voor de voetgangers. Dus als er hierin is, dan is het gewoon een groensje. Wow. Vind je dat een leuk feitje? Wow. Ja, niet alleen nog heel eng. Oh, dan vind je dat eng? Ja. Ik bedenk nog wel een feitje over de London Bridge of zo. Oh, dat is een leuk feitje. Vertel. Het is gebouwd in het jaar 50. Wanneer is het gebouwd? In het jaar 50. En wanneer is de Tower Bridge gebouwd? In het jaar 50. Het worden 8 jaar om de brug te bouwen. Van 1886 tot 1894. Dus net in het jaar 50. Maar maak eens de bovenkant van de brug. Want er zit aan de bovenkant van de berg zit exam-lijn, zeg maar. Dus ik maak je nou de bregen wat. Want dat moet de breg voorstellen op mooi gas eigenlijk. Maar dat maakt niks uit. Ik heb nou de onderkant wat... Oh, dan maak ik die toren is al klaar. Oh, daar heeft hem een beetje ongepast. Oh! Ja. Oh, dat is wel leuk, zo. Zo eens even... Maak een stoot op middenstik. En zwaag je er dan voor dat het middenstik
Zeg maar, ik ga eens opdieken. Maar die wil van... Sje, maar glas dan. Want, dat hier weer krijg ik wel een feitje. Dus dan doe ik het wel even glas. Waarom raait het? Het raait heeft niet. Ik weet niet. Het raait. Wat we net hebben. Sje, tada. Raait niet meer. Het is lekker makkelijk. Wat is Bubs zijn leukste eigenschap? Nou, Bubs is een dikzak. Bubs is een kat en het is een dikzak. Maar ik weet niet waar Bubs is, helaas. Dus dat is wel een beetje jammer. Wat ik niet weet waar Bubs. Oh. Maar, ja. Bubs die vindt het... Oh, dat was hem even sa. Maar je moet hierboven moet ik nog stien wezen. Maar Bubs zijn leuke eigenschap is dat hij heel dik is. Het is een dikzak. Bubs is een dikzak. Ik ken er niks van dan. En het is steeds maar een heel erg een miauwer. Het verbaast me dat hij nou net miauwt ergens. Maar het is een miauwer. Dan maakt het hij letterlijk om 8 uur om aan. Zit hij voor die door. En dan zit hij zo van... Ik wil dat Sto wekker bist. En dan wil ik hem 8 uur om aan wekken. Omdat Bubs denkt van yes. Bubs is cute. Ja, Bubs is echt wel schattig. Maar ja. Wist op het lijst. Wist er wel... Ja, kijk van, jij sneaker, miauw, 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 miauw. En dan is nee, Bubs, nee. En dan zit die jongen van, ja, maar ik wil je wezen. Wie nek familie, wie we dit alles aan het opbouwen. En Bubs lag gewoon hierachter, dus dan van, ja, ik vind dit wel prima, steeds maar. Dus dat wie op zich wel, ja, Bubs is echt zo'n kat, die jouwt niks. Oh, dan maak ik even ertussen. Ja, en dan wordt het touw nog. Het touw. Ja, het touw aan de zijkant. Maar dit is mat even wat dikker. Want het is glas. Maar dan mat wel... dat glas houdt zichzelf net. Sure, dan doen we eens even... Deze. Sure. Deze aan de zijkanten. En dan nog een stien er bovenop, zeg maar. Wacht, dan doe zo een oren stien er bovenop. Dan is dat echt weer clear. Zo. Hé, Edwin. Edwin? Edwin? Leeft zo nog? Edwin leeft nog? Hallo. Hoi, leeft nog? Ik leef nog, ja. Oké, mooi, gelukkig. Tje, wat we even sa. Was het ook alweer een leuk feitje wie het... de Tower Bridge. Zullen we even een leuk feitje dan? We gaan eens even een leuk feitje dan. Even een leuk feitje. Wist je dat elk jaar 600.000 mensen de Tower Bridge bezieken? 600.000. Zo. En dat is echt zo volle e-mails uit Friesland ook. Dus dat is aardig volle. Ik zie haast geen verschil. Kijk, en dit is onze versie. Dus dit is de Minecraft versie. Maar, weet je wat wij nog matten dwan? Wij matten nog de touwen aan de zijkant. Want het middenstuk hebben wij. Je kent ze erin. Dus, wij matten die touwen hebben aan de zijkant. Maar ik weet niet waar ik ze hier kan vinden. Deze ben die. Volgens mij kan ik deze wel hebben. Of, ik doe deze wel. Sure, maar deze stien. Dat je die touwen maakt. Aan de zijkant van die Tower Bridge. Ik heb ooit... Dat is goed om te weten. Dankjewel Siri voor de nuttige informatie. Maar, ja, ik heb ooit squant dus horen van iemand. En die woest ze eigenlijk naar jouw maand net weer ombrengen. En toen heb ik ze verkocht ooit. Maar, ik heb ze toen wel, ja, verkocht. Dat is ook al jou en Ierlien of zo. Dus dat, ja, dat. De Storytime schoenen. Ja, echt de Storytime van de Scon. Wat is er ontdwaan? Oh, dan maak ik het lekker ontdaan. Een Tower Bridge. Oh, lekker bezig, Edwin. Maar Edwin, wil je letter ek een John Deere trekker? Ja. Ek al trekker rijbewijs? Ja. Ja. Zullen we nog even een leuk feitje doen hoe de Tower is? Hebben we nog feitjes, Sven? Wow. Wow. Van 1831. Wie Londen de grootste stad van de wereld. Zie Stefan. Wie gewoon de grootste stad van de wereld. Of iets van Edwin. Ja. Cool. Ja, dat wie vroeger 100 Ierlien. Wie dat zou.
Nou, als de grootste stad van de wereld weet ik eigenlijk net. Maar... Oh, dit is wat ongeleakt volgens mij. Oh, nee, of net. Nee. Maar ziet ze het als maar zei het Edwin, wie is Bubs? Bubs is een Ja, kat. Bubs is een kat. Maar Edwin die is aardig. Toch die mooie dingen wat maatje. Zullen we er echt gewoon een auto op plaatsen? Voor de grap? Ja. Ik ken geen automaatje, maar... Of een maatje die een trekker erop. Ja. Ik zou zeggen, ik is toch een trekker maatje. Ik ken dat net. Dan mag je Probeer net ik. zien hoe wij... Ik heb proberen. Dat is proberen, oké. Ja. Hij gaat even proberen om een trekker te maken. Maar zo op jouw ding, maar we gaan een trekker maken. Go Edwin, geef voor de trekker, go, go. Maak je een trekker. We beginnen met mij. De wiel. Dat is even zin. Maar Edwin gaat een trekker maken. En hij moet green wezen, Ja. zeker. Ja, en het gaat helemaal fout. Nou, gewoon maak je een trekker. Gewoon dan, huppakee. Huppakee. Maar Zie daar. een John Deere. Wow. Oh, dat begin samen. Maar ik zie hier wel even een knopje. Dan moet hij wel typen. Een knop. Wat vinden we mooi? Ik vind dit. Machine, wow. Nou, het die stuur. Is dit leuk? Ja, dit is op zich wel leuk. Oh. Lijkt het nou meer op een auto? Nou, het begint er al wat Nee, meer op op een liggen. bus. Op een bus. Oh, wat is een maatje bus? Ligt het nergens op. Gewoon lekker maatje. Ik zou zeggen, gewoon maatje. Huppakee. Doen het gewoon. Lukt het? Het leek het er wat op. Het leek er wat op. Wat op. Echt totaal niet. Het leek het er wat op. Het moet ik voorstellen om een trekker. En anders is het maar een bus. Een groene bus. Hebben we nog een feitje? Wow. We hebben nog een feitje, jongens. Wow, daar ben ik. Wow, hallo jongens. Welkom. Dit is wel echt... Ja, ik weet nog wel een feitje. Oh, dat is wel een feitje. Vertel. Vertel. Ehm, Wat is het feitje? Wat is het feitje? In 1091 Ja. wie er een zwagen Ja. en in 1136 wie er een hevige bron. Dus toen die. Oh, dat is wel heftig. Ja. Dat is wel aardig heftig. Maar heftig. we hebben een hele mooie bus-auto. Hij is helemaal green. Dus autotrekker. Helemaal die. Maar zullen we even een mooie foto van die Golden Bridge dan? De Golden Bridge, Tower Bridge. Bij u is deze dingetjes Jirre, die moeten nog even naar beneden sa. Als mij daar maar eens helpen. Want ik ben echt van die pielerlinkjes. En nou gaat het weer Rijn. Wat het hier Rijn met u? Ja. Rijn het iets met u. Ja, als het hetzelfde was dan ongeveer, zaad. Ja. Zullen we nog even deze kant even wel maar die ijzeren pilaren en dan ik denk dat wij dan wel klaar binnen. Ja. Wat een mooie Tower Bridge. Maar we moeten nog even... Ja, sure, ik heb het mooi lach maken. Wow. Als zo die kant dost, maar die ijzeren pilaren. Of ja, die kant, dan doe ik deze kant. Het is echt één net en dan één webbel. Maar, we moeten nog wel even goed die Tower Bridge even goed dan. Maar die pilaren. Sure, hij is hem krek verkeerd, hé. Edwin. Wie? Nou, maar die ijzeren pilaren, sure, waar ik hem heb. Sure, maar die Jirre. Hij is hem krek aan de andere kant. Want hij maakt steeds maar daar. En dan is hem... Hij maakt steeds maar hier tussen. Zo. Ja, maar zo maakt het toch. Hij maakt hier tussen. Hij maakt hier tussen. En dan... Zo steeds maar. Dan was ik kijken tussen. Want dan... dan wij weer hier. Ik heb gewoon mijn zwart in. Want het moet een waai wezen. Tje. En dan moet deze kant... Tje. Wat die hier. Maar dan moet die hier. En hier. En hier. Oh, nee, net hier. Ja. Dan was ik dit weg. Ik maak je al je dingen kapot. Dat is net mijn bedoeling. Hij moet even samen. Volgens mij is er weer iets verkeerd gekomen. Of liep het dat nou zo? Ja, deze heeft 2 tussen. Dan hebben we deze 2 tussen. Ik maak er mij niks uit. Dan hebben we deze 2 tussen.
Om de rest. Maar Use Tower Bridge. Vinden we hem al. Zo even. Ja. Shit, dit is Use. Een heel mooi busje. Dit is de bus. Ik moest een track voorstellen. Maar dit is Use. Use. Hij is wel wat zuterig, maar hij mag ik een beetje zuterig wezen. Edwin, wat voor zie van jouw stoïsche brengen? Nog een heel. En Jochen en heel. Yes. En de auto is het lelijkste. Ja, maar het moest een trekken. Maar het mag iets voorstellen. Het mag gewoon iets voorstellen. Ja. Dus dat... die nog even zo. Dan maak ik een beetje even mooi bouwen. Pakstje in de morgen even ertussen. Oh, dit wil ik nou kijken van. Oh, dit is wel echt een beetje heel erg sad. Edwin. Nou. Het is een mooie breg. Prachtig. En dan hoop ik dat iedereen even leuk, en dan moet ik het Marshall, maar deze leuke Minecraft livestream. Volgende week gaan we weer Minecraft livestream. En was er ook maar van, stuur even een Instagram berichtje. Nou ja, wat zal het zijn? Even een berichtje naar de Instagram van Chill. Krijg je een formulier, invullen. En dan Marshall een keer maar wel met mij in de livestream. En dan gaan we iets leuks bouwen. En ik weet niet wat we volgende week keer bouwen, dat is echt weer een verrassing. Altijd is een verrassing. Dus dan show ik je hem volgende week. En dan zeg ik doei. En nou ja, dat. Dus doei iedereen. Fijne dag nog. En ik hoop dat je hem volgende week is. Doei!